Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Ali Pars Anema. Tine Glazema, Dorenspleet, is afgelopen week opgenomen in het ziekenhuis. Adresstrookjes liggen achter in de kerk. Volgende week zondag is de dienst in Hitsel en niet, zoals in de drieklank vermeld, in Achlem. De kerkenraad is blij dat One S. Anema bereid is gevonden om opnieuw ouderling kerkrentmeester te worden. De bevestiging zal plaatsvinden op zondag 26 juni in Kimswerd. We nemen dan afscheid van ouderling Doekele Bruisma, jeugdouderling Richter Tolsma, Anema, diaken Doekele Abma en ouderling kerkrentmeester Sake Anema. Vandaag is Ernst Walstra organist. Dat zult u wel gehoord hebben. Lector ben ik zelf. Voorganger is dominee Anneke Kluistra, Boslo uit Makkum. De collecte. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ons intochtslied is Psalm 121, vers 1, 2 en 4. We zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen wij u een gezegende dienst.
zijn hier vanmorgen samen in Gods huis. Het huis waar al zo lang hem de lof toe wordt gezongen. Hem wordt gebeden. Het woord van God klinkt. En ook vanmorgen zijn we hier weer in zijn aanwezigheid. Laten we daarom een moment stil worden. Stil worden voor onze God. Want we mogen weten. We mogen ons eraan vasthouden. Het elkaar toezeggen. Dat onze hulp is in de naam van de Heer. Die de hemel, die de aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot in eeuwigheid. En die nooit los zal laten wat zijn hand begonnen is. Genade zij en vrede. Van God de Vader. Van de Heer Jezus Christus. En van de Heilige Geest. Amen. Vandaag hebben Dominique Tietje en ik geruild. Dat is een beetje onbewust, maar het is wel zo. Want Tietje is nu in Makkum, in mijn gemeente. En ik mag hier bij jullie zijn. Het woord van God verkondigen. En samen met u zingen. Ik heb al lovende dingen over de organist gehoord. Dus volgens mij gaan we daar heerlijk van genieten. Laten we samen bidden. Trouwe Vader in de hemel. God die ons kent. Heer, hoe groot de bergen in ons leven ook zijn. Hoe we daar ook tegenop kunnen zien. We hebben het al gezongen. Onze hulp. Mijn hulp komt van de Heer. Die hemel en aarde gemaakt heeft. Met die woorden van vertrouwen beginnen we altijd de kerkdienst. En onder die woorden zijn we hier vanmorgen. Zoveel verschillende mensen. Met alles wat speelt in ons leven. Waar ons hoofd, waar ons hart vol van is. Vader, vanmorgen zijn we hier. In uw huis. Worden we stil met elkaar. Zoeken we uw aanwezigheid. Heer, om dicht bij u te zijn. We hebben Pinksteren gevierd, het feest van de Geest. We gaan zo makkelijk over tot, gewone zang, gang van zaken weer. Maar Heer, ons hart ligt voor u open. Help ons om alles even opzij te leggen. En ons op u te richten. Dit uur hier samen. Amen. We gaan zingen. Nog een Pinksterlied. Ik vind dat het nog heel mooi kan. Geest van hierboven.
Laten we bidden om de geest van God. Heilige Geest, kom en waai door deze kerk. Waai door onze harten. Want we hebben u nodig. Niet alleen met Pinksteren, maar elke dag weer. Elke zondag weer. Om uw woord te verstaan. Om te horen wat u daartegen door die woorden tot ons wilt spreken. Heer, open ons hart om uw stem te verstaan. Amen. We gaan lezen uit de Bijbel. De lector zal dat zo dadelijk doen uit de brief aan de Hebreeën. Dat is niet een brief die we zo heel vaak hier in de kerk lezen. En ik kreeg vanochtend al de opmerking, het is wel een moeilijke tekst, dominee. Dat is die ook. Ik besefte mij, ik heb ooit als stage catechese gegeven aan een groep jongeren. En toen heb ik ze gevraagd van Hebreeën 11 vers 1, ik zal hem zo wel even lezen. Probeer dat in je eigen woorden te zeggen. Het gaat erover wat is geloof. Nou, dat lukte voor geen halve centimeter. Het is een hele abstracte zin, maar er zit heel veel waarheid in. Ik lees hem eerst eventjes, het eerste vers. In de Bijbelvertaling, de nieuwe Bijbelvertaling 2021. Die is recent uitgekomen, is een update ervan. Die zet het net even iets scherper, dat je het misschien nog iets makkelijker snapt. Het eerste vers is: geloof is de zekerheid dat alles waarop we hopen werkelijkheid wordt. Het overtuigt ons van de waarheid van wat we niet zien. Dat is abstract, maar dat ga ik straks uitleggen waar het over gaat. Jullie mogen eerst lekker luisteren naar de Bijbeltekst. Voorbeeldig geloof. Het geloof legt de grondslag voor alles waarop we hopen. Het overtuigt ons van de waarheid van wat we niet zien. Om hun geloof werden de mensen uit vroeger tijden geprezen. Door geloof komen we tot het inzicht dat de wereld door het woord van God geordend is. Dat dus het zichtbare is ontstaan uit het niet zichtbare. Door zijn geloof ging Abraham, toen hij geroepen werd, gehoorzaam op weg naar een plaats die hij in bezit zou krijgen. En hij ging op weg zonder te weten waarheen. Door zijn geloof trok hij naar het land dat hem beloofd was, maar hem nog niet toebehoorde. Samen met Isaac en Jacob, mede-erfgenamen van het belofte, woonde hij daar in tenten, omdat hij uitzag naar een stad met fundamenten, door God zelf ontworpen en gebouwd. Door haar geloof ontving ook Sarah, hoewel ze onvruchtbaar was gebleven en niet meer in de bloei van haar leven was, de kracht om een kind te verwekken. En wel omdat ze vertrouwde op degene die de belofte had gedaan. Zo bracht één man, wiens kracht al gestorven was, zoveel nakomelingen voort als er sterren aan de hemel staan. Ontelbaar als zandkorrels op het strand langs de zee. Zij allen zijn in geloof gestorven. Wat hun beloofd was, zagen ze geen werkelijkheid worden. Ze hebben slechts een glimp ervan begroet en ze zeiden van zichzelf dat zij op aarde leefden als vreemdelingen en gasten. Door zo te spreken lieten ze blijken op doorreis te zijn naar een vaderland. En daarmee bedoelden ze niet het vaderland waaruit ze weggetrokken waren, anders waren ze daarheen wel teruggekeerd. Nee, ze keken reikhalzend uit naar een beter vaderland, het hemelse. Daarom schaamt God zich er niet voor hun God genoemd te worden en heeft hij voor hen een stad gereed gemaakt.
Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Lieve mensen. Tijdens mijn studie tot predikant, kreeg ik de kans om mee te doen aan een studiereis naar Zambia. Speciaal voor theologiestudenten. Samen met 10 verschillende deelnemers uit onder andere India, Madagaskar en de Stille Oceaan leefden we 7 weken lang mee met lokale dominees en gemeentes. Ik vond het fantastisch en bijzonder inspirerend. 2 jaar later kreeg een goede vriend van ons dezelfde kans. Ik kon het hem alleen maar aanraden. Doen, ga ervoor. Zeker omdat deze vriend erover nadacht om de zending in te gaan, na de studie. Maar wat viel het hem tegen? Het begon al met de heenreis. Hij moest 2 keer overstappen en door wat vertraging miste hij zijn aansluiting miste zijn aansluiting. En in Johannesburg, dus Zuid-Afrika, de andere kant van de wereld, bleek dat hij deze zelf moest gaan overboeken en betalen. Maar op mijn aanraden had hij slechts €50 contant meegenomen. En daarmee kon hij net die overboeking betalen. Dus daar stond hij. Aan de andere kant van de wereld, moederziel alleen, zonder een cent op zak. Sorry. Ook het leven daar viel tegen. Ja, het was indrukwekkend. Hij heeft veel bijzondere dingen meegemaakt. Maar hij kon niet goed tegen het lokale voedsel en heeft in feite 6 weken lang buikpijn en diarree gehad. De zending is deze vriend nooit ingegaan. Want wat viel de werkelijkheid tegen? Ik denk dat Abraham soms datzelfde gevoel moet hebben gehad. Abraham, die had die ontmoeting gehad met God. God die had hem gezegd, ga op reis. Ik zal je zegenen. Ik zal jou een groot volk maken. En ik zal je een land geven om in te wonen. En Abraham was op reis gegaan. Vol geloof, vol vertrouwen in die God. Hij had zijn familie achtergelaten. Alles wat hem bekend was in het leven. Het grote onbekende tegemoet, die stem van God achterna. Alles wat hij had, had hij ingeladen. Al zijn spullen en zijn geliefde vrouw Sarah. Maar wat viel dat soms tegen? Want het land waarnaar God hem leidde, Kanaan, dat beloofde land, dat land bleek bewoond te zijn. Op zich vrij logisch, maar het was bewoond. En dus had Abraham daar, hij kon niet zich daar zomaar vestigen en gaan wonen en klaar, dit is nu mijn land. Hij werd een bijwoner, staat er in de oude vertaling. Ik ben blij dat het er niet meer staat, want dat is geen Nederlands woord, maar het geeft wel heel goed weer wat Abraham daar eigenlijk was. Een bijwoner was iemand die erbij woonde. Een vreemdeling. Maar ook in die zin vreemdeling dat hij geen rechten had. Wat dan ook. Hij kon geen grond kopen. Dus hij kon geen huis bouwen. Hij kon geen stad stichten. Hij kon nergens zich vestigen. Zijn hele leven lang, of althans sinds God hem riep, is hij een nomade gebleven. Trokken ze rond in tenten. Is hij nooit thuis gekomen, om het zo te zeggen. Het gold voor hem. Het gold voor zijn zoon Isaac en voor zijn kleinzoon Jacob. Altijd hebben ze rondgetrokken. Ze mochten proeven van dat beloofde land. Maar ze hebben er nooit kunnen wonen. Echt kunnen wonen. Het tweede wat tegen moet hebben gevallen, dat lezen we ook wel, was dat toen Abraham en Sarah vertrokken ze kinderloos waren. Maar God had gezegd, ik ga een groot volk van jou maken. Maar de jaren gingen voorbij. 10 jaar, 23 jaar. En we lezen in de Bijbel hoe Abraham op een gegeven moment daarover ook zijn frustratie naar God uit. Ja, leuk dat u mij zegent, maar straks gaat alles naar mijn dienaar. Wat heb ik daaraan? Hij was te oud geworden om nog een kind te krijgen. Sarah had nog een lumineus idee
Om dan maar haar slavin aan Abraham te geven, dan kon hij toch een kind krijgen. Dat was niet helemaal Gods wil. Uiteindelijk kreeg Abraham 1 kind bij Sara. 1 zoon. Dat was nog geen groot volk, maar vooruit er zat iets van hoop in. Maar toch is 1 kind, zeker in die tijd, heel kwetsbaar. Een kind kan ziek worden. Er kan van alles gebeuren. Hij zag nooit die belofte van dat grote volk. Hij zag nooit die belofte van dat land om in te wonen. Maar toch bleef Abraham geloven. Deze tekst uit Hebreeën gaat over geloven. Geloven van al die geloofsvoorbeelden uit het Oude Testament. En ook van Abraham. Abraham bleef geloven. En hij bleef rondtrekken in dat land. Hij had terug kunnen gaan naar Haran, waar hij vandaan kwam. Dat staat ook in de tekst in Hebreeën. Hij had terug kunnen gaan. Maar hij ging niet terug, want hij bleef vertrouwen op God en op Gods belofte. Ook al zag hij die nooit echt in vervulling gaan. En daarin is Abrahams geloof een voorbeeld voor ons. Want geloof vraagt om gaan in gehoorzaamheid. Ook al zie je niet altijd waarheen, of waartoe, of waarom en wat het precies dan uitwerkt. Het is gaan in het vertrouwen dat God je zegent. En dat zijn beloftes uit zullen komen. Dat geldt voor toen en dat geldt voor ons nu net zo. Wij gelovigen, wij leven in een tijd waar, we de tijd tegen hebben, om het zo maar te zeggen. En dat kan je moedeloos maken. Dan kijk je om je heen en dan zie je, hallo, waar blijven die mensen? We hebben ons zoveel jaren ingezet. Waar zien we dan die belofte dat God ons zegent, dat God bij ons is, dat God zijn kerk lief heeft? Geloven vraagt om gaan in gehoorzaamheid. Die vriend waar ik aan het begin over vertelde, die is uiteindelijk dominee geworden in Nederland. En een hele goeie, kan ik zeggen. Waar die ook heel mooi werk doet. Je zou kunnen zeggen, hier is het ook zendingsgebied. Geloof vraagt om gaan in gehoorzaamheid. Ja, denk je misschien, maar het kan ook tegenvallen. Ik noemde het al net in de kerk. Maar dat geldt ook overal in het leven. Je kan je ontzettend verheugen op die mooie vakantiereis en dan kom je daar en dan is het lang niet zo mooi, regent het alle dagen en dan heb je meer ruzie dan dat je zo aan het genieten bent met elkaar. Je kan nieuw werk, nieuwe school, nieuwe liefde, nieuwe woonplek en hopen, daar vind ik het, daar is het. Maar uiteindelijk kan het tegenvallen. En dan kun je je afvragen, waar is God dan met zijn zegen? Weet jullie, ik zei het al, Abraham zag nooit de vervulling van de belofte. Maar toch bleef hij geloven. En het opvallende is, dat lezen we in het stuk in Hebreeën. Is dat wat bij Abraham begon als een verlangen naar een plek om te wonen. Het beloofde land. Een aards verlangen. Dat werd uiteindelijk een hemels verlangen. Hij ontdekte dat God meer voor hem in petto had dan alleen maar nu dit leven hier. En alles wat je nu kan zien en kan vasthouden en kan laten zien wat je hebt ontvangen. Door het jarenlang optrekken met God, letterlijk optrekken van plek naar plek in zijn tent. Door het opbouwen van een relatie met God. Werden langzaamaan de plannen van God belangrijker dan de plannen van Abraham. En dat is geloof. Even terug te gaan naar het begin van die tekst van Hebreeën 11 vers 1. Geloof is de zekerheid dat alles waarop we hopen werkelijkheid wordt. Er zit een tegenstelling in de zekerheid van wat we hopen dat dat echt uitkomt. Maar dat is precies wat geloof is. Het is een gekke tegenstelling. Je ziet het niet en toch is het een zekerheid.
Het overtuigt ons van de waarheid van wat we niet zien. Je ziet het niet. Je kan God niet zien. Je kan niet aanwijzen, ja, daar is God. Al zouden we dat soms willen. Maar toch is dat meer waarheid dan al het andere in de wereld. Is dat meer waarheid dan alles wat je kan zien en kan vastpakken en kan laten zien dat je het hebt. Dus, ga het avontuur aan met God. Durf het aan, spring in het diepe en vertrouw op Hem. Ook al zie je niet waar het heen gaat. Ook al zie je het nog niet. En ook al zul je het misschien nooit zien. Ga een relatie aan met God. Leer Hem steeds beter kennen. Daar ben je nooit te jong, nooit te oud voor. Je kan elke keer je hart steeds meer openen en ontdekken wie die is. Wat zijn plannen zijn. En dan merk je dat er andere dingen belangrijker worden dan de tastbare zaken. De hemelse dingen. Dingen die je niet kan zien, niet kan vastpakken. Dat die belangrijker worden dan de aardse zaken. Want Gods belofte is altijd veel groter dan waar wij mee bezig zijn. Wat willen wij graag? Wij willen graag veiligheid. We willen een gemeenschap om ons heen. Een plek om te wonen, om jezelf te zijn. Eigenlijk willen we gewoon gelukkig zijn. Ten diepste. Wat God wil. Wat God wil voor ons, voor deze wereld. Is een koninkrijk. Het koninkrijk waar Jezus het steeds over had. Die nieuwe wereld. Met vrede voor iedereen. Met een plek voor iedereen. Waar iedereen kan zijn wie die is. Waar iedereen in vrede samenwoont. Dat is wat God wil. En dat is veel groter dan wat wij willen. Lieve mensen hier in Arem. Ga het avontuur aan met God. Iedereen. Ga het avontuur aan. En ontdek hoe Hij zijn koninkrijk aan het bouwen is. Nu al. Hoe Hij zijn koninkrijk aan het bouwen is voor ons. Maar ook door ons. Amen. Ik moet hem kennelijk aankondigen. We gaan zingen, wat is die nou? Ja, Kom kinderen niet dralen, lied 799. Vers 1, 2, 5 en 6.
Laten we met elkaar bidden. Vader in de hemel, trouwe God, dank u wel dat u trouw blijft. Dat u ons ziet. Gewone mensen, simpele mensen, maar u roept ons. En u hebt grote plannen voor deze wereld. Veel groter dan dat wij kunnen bevatten. Maar Vader, daar zien we zo vaak maar weinig van. Wij zien de worsteling, de puinhoop. En vinden vaak dat u er maar wat lang over doet om aan al het kwaad een einde te maken. Maar we willen u vertrouwen. We willen met u het avontuur aangaan. Persoonlijk. Als kerk van Jezus Christus. Ook al zien we niet hoe en wat precies. We vertrouwen onszelf. En ook deze kerk aan u toe. Help ons om de stap met u te durven zetten. Om het avontuur aan te gaan. Om met u een relatie aan te gaan. Om meer en meer te ontdekken wie u bent. En ons te laten vormen naar uw wil. Heer, we bidden voor deze wereld. Waar er zoveel leed is. We denken aan Oekraïne, aan de oorlog die maar voortduurt. De duizenden mensen die al gesneuveld zijn. De verwoesting, de pijn. Wat maar doorgaat. Heer, kom daar met uw vrede. Die alle aardse vrede te boven gaat. En laat ook daar uw koninkrijk komen. Zo ook op de hele wereld. Heer, ik wil bidden voor deze kerk. Voor de ambtsdragers die afscheid nemen en een nieuwe die weer gaat komen. Voor iedereen die deze kerk in zijn hart, in zijn gebeden, met zijn handen draagt. Heer, het is uw kerk. Toon haar de weg die ze mag gaan. En hoe ze uw licht mag blijven verspreiden. Bid voor ons allemaal. Met alles wat er speelt in ons leven. Ga met ons mee op de komende week weer. Dat we mogen ervaren dat u erbij bent. Dat u ons ziet. Dat u ons roept. Voor onze eigen taak. Wat dat ook is, waar dat ook is. Heer, in een moment van stilte willen we tot u bidden. Persoonlijk. Omdat niemand kan verwoorden wat er in ons hart is. Maar u kent ons hart, Heer. Het ligt voor u open. Hoor ons als wij bidden in de stilte. Dit alles bidden wij. In de naam van Jezus Christus, uw Zoon en onze Heer. Die ons heeft leren bidden. Onze Vader. Die in de hemel zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel. Zo ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schuld. Wij vergeven onze schuld. Nu tijd voor de collecte.
God gaat met ons mee. We baden het net, we zongen het net uit volle borst. Alle registers open. Maar zo is het. Ga dan heen. En weet je, gedragen door de zegen van onze God. In alles wat er is. De Heere zegene en hij behoede u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten. En zij u genadig. En de Heer verheffen zijn aangezicht over u. En geven u zijn vrede.